Ik denk ik het al op Big B Forever song react op die channel. Denk ik. Ik weet, ik heb een song gezien van hem en Jermaine Julius. Maar ik kan die songs zijn naam onthouden niet. Maar welkom terug bij de Walden Paul Reaction Channel. Moet niet vergeten om te subscriben en een like button te drukken. En ook in de comments te zeggen waarop denk jullie ik moet op reacten. Ik heb ook een klomp of ik heb ook bij je comments op ontvangen. Ik ga bij dit uitkomen, nu waar niet. Ik ga weer dit uitkomen. Is het Beast Mode B? Zoals een Beast Mode A ook uit. Is dat die ding? Maar kom eens gaan in die hele dingen mee maar zijn kennis man. En dankie voor je nieuwe subscribers. Ik waardeer het redelijk hoor. Baie dankie voor je nieuwe subscribers. Let's go into this met bro man. Ja man. Man. Kijk. Let's go into this one. Let's kijk wat ze Big B. Als je moet weten wie ik was. Alle salutes, ik kom in die klas en dingen gebeuren. Shout out Brico Blurico man. Shout out my bro. Man spot basis zo. Als je moet weten wie ik was. Alle salutes, ik kom in die klas en dingen gebeuren. Ik kom in die skachen, daar kom ik hier. Tasses, ik heb die big vasses. Niks verniet moet komen in de badset. Zij zo voel, call in mijn badsie. Ik heb van die struggle gewassen die badsies. Ken tastes. Tussen die los en die vasses. Moet tussen die boom en die passes. Ik is uit klong waar die schoten gepast het. Ik moet ongepast het. Uitgestaan moet weer gaan wassen. Ik heb nog skeletons binnen mijn kassen. Deco's willen beginnen die patten. Kan zo staan van ik heb gedaan. Nou wil die repetities alle benaderen. Ik maak naam tot binnen die palen. Rij je repen om binnen. Dog, die song is baie. Yes zo. Yo, die naam is like. Die ding is overwhelming my bro. En een goeie way. Ik denk ik ken die mensen. Ik moet gewoon weer terug gaan. Ik denk ik ken haar. Of ik het al eens iemand al gezien. Waar was het nou hier zo? Binnen mijn kassen, deco's willen beginnen die patten. Kan zo staan van ik heb gedaan. Nou wil die repetities alle benaderen. Ik maak naam tot binnen die palen. Rij je repen om binnen de palen. Rip van ochtend tot binnen die aan. En ik zal komen ze Ik rij repers om binnen de palen. Mijn betaling en als ik kom broek, kom in die vaal. Yo, die man het die hele se. Oh, wat is dat? Brainchild Media. Wauw. Ik zal komen, ze komen betalen. En als ik kom broek, kom in die varen. Allemaal die lijntjes, zullen zal even staan. Die PXI award binnen mijn kralen. Pot en feesten ook binnen mijn talen. Zij kan draai, kan me niet skalen. Hij is zo high, maar die kan me niet halen. Mijn vader, ik spin in Dog, ik heb nog een zo'n Afrikaanse muziekvideo gezien, dus die niet meer, bro. Yo, mijn bro, dit is next level, die. schriften en die psalms. Reach my goals, zij calling me Alan. Zij kan hatos, move dit Alan. Ik het slaan, ik score. Zo ik er rippen like wat je oren. Mij die net kijk van het trek hoe die boren. Wat ik jou spotten, zij trappen in koren. Maar muziek goed in de voren. Allemaal mijn neighbors, zij kennen zij joren. Zij dingen ik speel voor die stomen. Sketch en vormen, ik en zij komen die proben. Jere boers meer sorens, kind van zwakker, endurance. Ik was kaal toen en die torens. Die is verkaap, staat tot de torens. Ik friet skaapkop met worens. Die is die downstop, hard worren. Die is die dierdruk, gaat voren. Die is die zwakker, wat zo lijkt. Die is die discipline, tot Kela. Kela, 7-4 en 0-5 jaar. 5 jaar, ik moet blies naar één jaar. Ik gevriend in de zee. Noem het zijn, dus het zijn, ja. Die kaapse vlakte zo'n veilig. Ons moet maar liever zo spijtig. Van niemand wie toen het eindig. Zij is me die hond van die grond. Ons moet maar leven so spijtig. My broer, ek weet nie op wat ek nou react of ek nou op die... Ek dink my gedagte is meer op die music video, want dit is so kwaai, my bro. Like, ek het nog eens so 'n video gesien van die Afrikaanse rappers wat so, like... Yo, my bro, hier gaan baie aan, my bro. Om in die
die bom. Zij ze we cream in de rong. Druk ik een klong in die drom. Kijk naar die frommel ik bom. You wanna blow? Druk ik een bom in je mond. Los maar uit tingel ik dom. Ik het salut. Maak je zak wat ik kan om. Away bonjour. Salam alaikum. Als ik zeg om is het om. Die van wel kom kan kom. Maar allemaal ik is hij won. Allemaal is coach en dons. Kijk hoe veel dom tien dom. Dit is voor hij brain kong. Voor hij boosman. Voor hij kalken en hij kooi. Dit is voor hij skarrelken. Voor hij... Shout-out vir hy Boesman, shout-out vir hy Kallet Klonk, shout-out hy Koi. Shout-out Master Kunnis. Afkop, meneer Wally Girl, dat ik mooi. Nog geen van mijn mensen. Kaapstad voor die flitsen. Sunday service in die keken. Naar Big B is die beste. Waar als hij kom is het dat. Hulle is die pot weer mis. Dat was zijn kop in die bus. Hulle gooi shots is... Ja, my broer, is die hele... Wat doen we is die bloody scenes nou weer? Is die hele crime scene waar die ingaan, my broer. En Brikus, ja, wij... Brikus, ja, wij forensic ook, my broer. Hij was, ja... Nee, shout-out Brikus, Blurika, man. Lucht in die acties, hij koos ballet. Free features als fokken van dat uit Bean Street. Ik wil goed op... Free features als fokkel van dat. But gebied zie, maar ze koppel aan niks. Release heats, maar de top is aan dat. Boeta relax, keep kalm. Des not fire, des walms. Zijn klomp bed, praat bij je. Wiel kan draaien, zoals tires. Ik maak kak met alles. East Coast met een beast mode. Ik free flow en ik kill it. Die is die G-code met een bean code. En een bean toad, I'm the illest. Ik doe 4 shows, no free shows. Ik gies shows en ik feel it. Ik kan beats. Ik doe 4 shows, no free shows. Shout-out. Big B forever, my broer, man. Ja. Die video laat ik zomaar nou water moet slikken, my broer. Go and I feel so, my intro is a finish. Nee, my broer, maar niet nou zeggen, die ding is het klaar, nee, man. Die man is beast mode, my bro. Is daar nog iets? Het voelt zo, ik kon nou nog iets die. Yes, die. Forever be. Kaista Black, crime scene investigator. Oh, die ouwe is een crime scene investigator. Oh, dog, ik drop nog iets. Drop nog iets. While anyone can dabble in rapping, only a select few have the skill and talent to compete at the highest level in the hip-hop industry. Waves come and go, but bees stay floating. Shout out Big B forever, my bro, man. Ik wil zeggen, dit is like a kind of a continue bezigheid, man. So, soos ek verstaan, hier was hier regtig wat like was hier ek het hier regtig 'n chorus gehoor, so dis basies waar B forever net beast mode gaan en hy spit net. Sê vir my in die comments of ek miskien die chorus gemis het. Maar shout out weer eens Big B forever, my bro. Dicey move. Wild and poor reaction. Daí uma massa canas.